Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de kinderen in de JJIC in opstand zijn gekomen. De Extra schrijft er vandaag over. Verschillende jongeren wisten te ontsnappen uit het Correctionele Instituut voor Jeugd en Jongeren, voormalig GOG. En dat deden ze omdat de situatie erg slecht is binnen de instelling. Was er gisteren niet fatsoenlijk eten voor de kinderen. Ze kregen oud brood en oud voedsel en bedorven brood. Verder gaven ze aan dat er geen toiletpapier en ook geen zeep beschikbaar is. En de meisjes die ongesteld zijn, voor hen is er geen maandverband. Allemaal zaken waardoor ze in opstand zijn gekomen. Vanochtend is de minister van Justitie een kijkje komen nemen. Die heeft gesproken met de directeur van de instelling. Gisteren zijn ook al ouders van de kinderen komen klagen. Wat precies de oplossing is, dat weten we nog niet. Maar dat er een oplossing moet komen, dat is wel duidelijk. Hoge Raad bevestigt uitspraak Sevinger. Dat is in Den Haag gebeurd. De Hoge Raad heeft de veroordeling van de voormalige minister Benny Sevinger op Aruba definitief in stand gelaten. Daarmee is de zaak helemaal juridisch afgerond en hij is veroordeeld vanwege passieve omkoping en verduistering. Eerder was hij veroordeeld tot een gevangenisstraf van 48 maanden, waarvan 12 voorwaardelijk. Ook heeft hij een verbod gekregen om 6 jaar lang geen publieke functie te bekleden. De minister nam giften van betrokkenen aan, terwijl hij over hun aanvragen moest beslissen. En dat komt neer op omkoping. Ook gebruikte hij geld uit een stichting, bedoeld voor zijn verkiezingscampagne voor privédoeleinden. En de minister nam aanvragen van lege vennootschappen aan, die naar toekenning met winst konden worden doorverkocht. Verschillende zaken die ook volgens de Hoge Raad allemaal wijzen op niet correct gedrag. Politie controleert op nummerplaten. Nou, u weet het, sinds kort kunnen we nieuwe nummerplaten kopen en nu wordt er al gecontroleerd. De politie hebben gisteren op de Rignald Recordinoweg, ter hoogte van de kerk van Santa Rosa, een controle gehouden. Die was gericht op getinte ruiten en het dragen van een veiligheidsgordel, maar ook werd gekeken naar de nummerplaten. U mag nog met een oud nummerplaat rijden, maar deze was vooral gericht op het dragen van gordels en getinte ruiten. Er werden boetes uitgeschreven aan mensen die geen gordel droegen en de controles zullen doorgaan. SSK heeft nog geen antwoord van de regering gekregen. Dat laat de overkoepelende vakbondsorganisatie weten. Die heeft eerder meerdere keren aangeklopt voor overleg over stijging van de brandstofprijzen en de kosten van levensonderhoud. Maar de SSK heeft nog geen reactie ontvangen van de overheid sinds de dag dat zij een brief hebben gestuurd. Volgens Wendel Meulen van de SSK is het belangrijk dat de overheid reageert. Er is een oorlog gaande, er zijn wereldwijd dagelijks prijsstijgingen en er moet natuurlijk een oplossing worden gekomen waarbij ook met de vakbond moet worden overlegd. Volgens hem zijn er verschillende ideeën geopperd, ook door de VWC, het bedrijfsleven van Curaçao, maar ook de vakbond wil met de overheid om tafel. CITEC praat met statenleden, we kondigden het gisteren al aan. Vakbond CITEC heeft met de statenleden gesproken in de commissie van Justitie en de commissie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. Daar hebben ze gesproken over zorgen van werknemers in het onderwijs met betrekking tot gebrek aan bescherming en veiligheid op het werk en in de gemeenschap. Volgens Darius Lio Plantijn van CITEX was het een goed verlopen vergadering. Hebben de statenleden aangegeven dat ze daadwerkelijk aandacht willen besteden aan de situatie. Er zijn veel zorgwekkende situaties naar voren gebracht. Onder meer geweld op scholen, geweld tegen docenten, geweld tegen leerlingen. Onveiligheid in het onderwijs moet aangepakt worden. En er is een 18 voorstellen plan door CITEC aan de statenleden voorgelegd. Dat is al eerder gepresenteerd, lang geleden al. Maar nu willen ze dat er ook daadwerkelijk iets mee wordt gedaan. Ook is er gesproken over disciplinaire teams op scholen en waarom deze er nog niet zijn. Politie vindt een gestolen auto. Hier op Curaçao heeft de politie op het terrein van Aspafico, gelegen aan de weg van
de weg naar Sint Catharina heeft de politie een voertuig aangetroffen. Het gaat om een minibus die enkele dagen eerder was gestolen. De ruit was ingeslagen, het contactslot was beschadigd. En het is in ieder geval goed dat de auto verder relatief in orde is, dus verder niet omgekat is. Maar de politie heeft de zaak wel in onderzoek. Opnieuw onderdelen van Spark gestolen. Dat gaat weer over diefstal bij een Chevrolet Spark in Otrobanda. Niet voor de eerste keer. Bij de Charlottestraat was er sprake van diefstal. Daar hebben de daders 2 deuren en ook de voorkant van een Spark gestolen. Bewoners van Otrobanda zijn de situatie beu. Ze worden voortdurend geconfronteerd met het probleem waarbij criminelen voertuigen in de buurt stelen. Er zijn stuursloten nu geplaatst in de auto's, alarmen. Auto's worden op goed verlichte plaatsen geparkeerd. Er zijn GPS-systemen. Maar nu blijkt dat de daders met een nieuwe werkwijze zijn gekomen, waarbij ze de voertuigen ter plaatse demonteren. De bewoners van Otrobanda doen een oproep aan de politie om 's avonds zichtbaarder aanwezig te zijn. Wij gaan even naar een break, naar al dit nieuws. En we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vanochtend bij SDKK vond er een bijeenkomst plaats waarbij onder meer minister Sitré van Heydoorn van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport aanwezig was. Ook de minister van Justitie was daar, maar die ging eerder naar de situatie bij de JEIC, zoals ik eerder al uitlegde. Het ging om een project bij de gevangenis, SDKK, waarbij geoogst werd. Er wordt nu hard gewerkt binnen de gevangenis en daarbuiten, daaromheen om het zo te zeggen, om te oogsten. En dat zorgt voor groenten, verse groenten, direct uit de Curaçaose aarde. Dat is een mooi project en de minister is daar blij mee. Er waren veel parlementariërs aanwezig. Men heeft op deze manier dit project willen steunen. Dat op deze manier het natuurlijk het mes aan 2 kanten snijdt. Mensen die in de gevangenis zitten leren werken in de landbouw. En Curaçao krijgt meer verse groenten en fruit. Dat is allebei positief nieuws. Sint Maarten verwacht hevige regen. Het is natuurlijk weer de periode die we gaan krijgen van de orkanen. Maar dat is nog niet zover. Maar er is wel al een overstromingswaarschuwing van kracht voor Sint Maarten. Vocht en instabiliteit veroorzaakt door een passerende lage drukzone. Die zorgen voor bewolkte lucht en terugkerende regenbuien. Sommige van deze buien kunnen hevig zijn en gepaard gaan met onweer. Voorzichtigheid blijft geboden in laaggelegen en overstromingsgevoelige gebieden. In ieder geval wordt de mensen op de hart gedrukt om voorzichtig te zijn. Kijken of het zo goed mogelijk het huis kunnen beschermen. En als er daadwerkelijk veel harde donder en bliksem is, schakel dan gevoelige elektronische apparatuur uit en koppel deze los. Politie op Aruba ontdekt drugsplantage. Dat gebeurde dit weekend. Daarbij zijn 4 arrestaties verricht. En er is een grote drugsplantage ontmanteld. Er zijn verschillende huiszoekingen geweest. Onder meer in Cerro Blanco, Bernadetta-straat, Corvettestraat en Edisonstraat. En er werden meer dan 350 marihuana-planten in beslag genomen. En een grote hoeveelheid reeks verwerkte drugs. Verder veel apparatuur en producten die werden gebruikt voor de teelt en het onderhoud van de planten. Er zijn zoals gezegd 4 op Aruba geboren mannen aangehouden.
En de kustwacht bij Aruba heeft een boot met drugs aangehouden. Dat gebeurde zondag al. Gisteren werd het bekendgemaakt. Het gaat om een boot die door de kustwacht werd geïdentificeerd. Er volgde een achtervolging waarbij verdovende middelen uit het bootje werden gegooid. En uiteindelijk is het bootje tot stoppen gebracht. Er zijn 6 mensen aangehouden. Een deel van de drugs is aangetroffen. Wat is aangetroffen is al vernietigd. En de personen zijn overgebracht aan de politie van Aruba. En dan nog internationaal nieuws, want Venezuela heeft nieuwe overeenkomsten met het Amerikaanse oliebedrijf Chevron ondertekend. Het gaat snel in Venezuela. De Amerikaanse oliegigant Chevron en de regering van Venezuela hebben 2 overeenkomsten ondertekend die de olieproductie in het land zullen uitbreiden. Dat terwijl het land probeert particuliere investeringen in deze sector te stimuleren. En Delcy Rodriguez, de interim-president van Venezuela, prees de vooruitgang in de oliesector op het gebied van buitenlandse investeringen. Het gaat goed, het contact tussen Rodriguez en de Amerikaanse president Trump. Eerder werd ook al door Rodriguez een hervorming van de koolwaterstoffenwet ingevoerd, die de weg vrijmaakt om zaken met Amerika te vergemakkelijken. En nu zijn er dus ondertekeningen geweest voor de olieproductie en voor de exploratie, boor- en productieactiviteiten in een ander veld op Venezuela. Er zal dus veel Amerikaans industriële activiteiten plaatsvinden in Venezuela. Met de zege van Donald Trump in Amerika. En ook Delcy Rodriguez, de interpresident, heeft laten weten zeer blij te zijn met deze vooruitgang. Wij zijn klaar met het Extra Journaal en we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Allerbeste. Tot ziens. Dag.